Kijk, we staan voor een nieuw avontuur. Nou ja, avontuur. We hebben iets gekocht dat we willen uitproberen. En als wij dat leuk vinden, dan gaan wij dat vaker doen. Ja, dat klinkt logisch. En dat is logisch. Wij gaan namelijk... Ja, water. Dus jullie denken natuurlijk die paardman die gaat te vissen. Klopt op zich ook, maar het is magneetvissen. We laten de vissen nou met rust. Wij gaan hun leefgebied schoner maken. Dat doen wij met... Aantal een magneet. Deze heeft maar liefst 400 kilo trekkracht. Maar ja, het is net als met een auto. Dan geeft de fabriek ook aan van hij heeft een range van zoveel. Maar dat hebben ze in de perfecte conditie gedaan, omgeving gedaan. Dat is met deze ook. Deze heeft wel 400 kilo kracht, maar dat is alleen als het op een rechtstuk zit en alles schoon is. Dan heb je kans. Maar wanneer gebeurt dat nou? Nooit. Dus ja, dit is eigenlijk maar een heel... het klinkt veel, maar het is maar een beginnersdingetje. Want ja, je moet ergens beginnen. Echte professionele hebben natuurlijk vele grotere. Ja. Wij gaan dit eens proberen. Kijk of we willen een ander plekje lopen, want hier is het een beetje waterleden, takken. Niet ideaal. En dat maakt ook meer kapot. Dus we gaan het eigenlijk anders proberen. Nou, we wouden eigenlijk aan die andere kant gaan, maar daar is een groot moeras geworden. Vroeger, toen ik nog jong was, konden we daar nog lopen. Een beetje modder, maar alleen. Dus we gaan het vaker hier proberen en dan gaan wij straks ergens anders. Want hier zit ook een visser, die gaan we niet lastigvallen. Want dan gaan wij zelf het water in. Maar we gaan kijken of we wat kunnen vangen. Eerst een kloppen taal, is een dalenbaar zeggen, dat is niet het geval. Nou, we gaan nog even proberen. Hey, Lottie, de poot in, hè? Hey, kloppen weg. Bubbels, hè? Hoeveel dooier planten er zijn. De tweede klap is ook niks. Nou, we gaan een plekje zoeken. Okay. We gaan nu op de Dommel proberen. Het is, de Dommel die loopt ook dwars door Eindhoven. Maar dit is gewoon in de natuur. De kans dat je wat vangt in de open natuur is natuurlijk heel wat minder als in de stad, want wij wonen in Eindhoven. Als je urban magneet gaat vissen, dan vang je natuurlijk heel veel. Natuurlijk oude fietsen, winkelwagens en zo, maar dat is niet wat ik op hoop. Ik hoop op iets unieks. Nou, we gaan kijken. Daar waar je bubbeltjes moet komt houden. De Amersel voel ik ook vaak tegen zand, maar dat viel er heel gauw weer af. Niets meer niet. We kunnen zien hoe modderachtig hier de bodem is. Loki, kom eens bij mij. Loki. Ja, de herder met de hond, hè? Eigenwijs als stroom. Die wil waarschijnlijk halen wat jij gegooid hebt, Boudewijn. Want ik kom hem toch niet. Ik heb hem niet op tussen de joekel. Wij plezier, de joepel plezier. Alleen, wij vangen nog niks, dus ik weet niet of het het plezier is. Ik ga dan helemaal trekken naar de andere kant toe. Ja, ook hier.
ook hier niets. Ja, hij zit te zoeken, de bellenblazer. Kijk waar het hangt. En niet uitschudden, hè? Met het daar toch doen, hè? Ik heb me ooit geleerd te luisteren, maar er zit hier overboord gegooid. Ik heb mezelf overwannig uitgelachen. Ja, dat hebben we overkomen wel meer dat ze zo gaan schudden. Ja, dat is een grote ellende. Ja. Volgende keer kom ik het naakt om. Het ergste is, die natte hond moet dadelijk mee de auto terug in. Nog één keer een andere richting en dan gaan we een andere plek op zoeken. Kijk daar, daar gaan we. Ik moet hier wachten voor je, anders heb je het ding eraan. Ik denk dat het is om val uit het water te halen. Planting of zo. Kijk maar die vorken vol op die boot. Goedemiddag. En daar loop je nog niet aan, toch wel? Ja, inderdaad. Nou, doe een keer naar rechts. Jawel hoor. Nou Fiona, wij willen een hond. Wij hebben een hond, of niet? Ja, zeker weten. Maar die gaat straks al nog. Hij denkt nog steeds dat hij... Hij kan vinden daar. Look, roep hem even terug, want het is wel erg ver. Kom. Wel blazen. Kijk, hier wordt weer een beetje tegen dan. We hebben hier volgens mij hier. We zijn hier bezig met het water hier. Het is maar goed dat we hier een stukje hebben gekozen waar die ook al uit kan. Ja. Ja, ik kan het niet zien, maar ik geloof je meteen. Waar is hij nou? Ja, ik zie hem niet. Ik zie alleen jou. Ja, we gaan weer een ander plekje doen. Nou mensen, we zijn ergens anders. Kijk daar eens. Een oranje kooikamer binnen het water. Ik denk dat je dat niet ziet op de camera. We gaan nou onder dit elkaar. Maar goed, daar zijn we hier niet voor. We zijn in Eindhoven, gewoon een stadsvijvertje. Ik weet niet of we hier succes gaan hebben, maar we zullen zien. Oh, hoor je dat geluid? Ook hier heb ik geen bijna veel vertrouwen in. Volgens mij wel een hoop toelie. Ja hoor. Een hoop riet, bier zit er aan. Ik zag die wel wel omhoog schuiven. Maar ligt het waarschijnlijk aan de kant, hè? Er komt een ganse familie onze kant op. Dat kan ik ook goed zien, dat ik heel langzaam in hopjes moet terugkijken, anders...
gaat hij op zijn zijkant en alleen de onderkant is magnetisch. Ik zet die gat. Wil de cameravrouw niet gaan lachen? Ik had het opgelegd als hij erin was gevallen. Want daar heb je die karper. Daar, die kooikarper. Kijk daar. Dit is nou een kleintje. Maar dit is een karper. Ja, ik voel het al wel, maar het is een beetje. Dat van Maas Agerson. Niets. Liedje van niets. Hier voel ik dus net wat beter al. De ganzen zijn nieuwsgierig, die komen naar onze kant toe. Nou, gaan we even weg. Daar hoor. Je ziet alle riet al een beetje onder water zitten. Daar gaat die koppen breken. We hebben die Joekom maar geen auto gelaten, want ik kom hier ook uit van liggen. Weer. Het voelt alsof hij vast zit, maar... Ik denk dat we beter kan niet kunnen filmen als ze... Alleen maar een rommel. Nou, helaas. Mensen, we kunnen wel 100 keer op de video zetten dat, het, dat ik in ga gooien. Of ik ben het water geval, of Logie springt erin. Of ik hou Fiona erin. Dat denk ik niet. Oh. Ellendig is van de cameravrouwen, die kunnen nog steeds praten. Maar goed, dit is een beetje het idee wat ik hier wil gaan doen. Ik wil dat daar vaker gaan doen. Als we een roadtrip gaan maken, wordt er misschien een onderdeeltje ervan. Maar de lang druppel aan de neus, ik heb niks gevangen. Helaas. Toedels. Toedels.